Nou, Jeroen, we hebben de liefde bezongen. En we weten genoeg over het leven inmiddels. Daar kom je nooit meer overheen. Dus is het einde van de avond aan het naderen nog slotlied. Tot slot zou ik ook aan jou willen vragen. Is er nog iets waarvan je zegt, daar wil ik op terugkomen? Nee, ik vond het een sterke voorstelling. Mooi in balans. Zijn er nog dingen die jij wilt terugkomen? Nee, ik vond het hartstikke gezellig. Nee? Leuke avond. Ja. Nou, zullen we dan moeten nog één ding eens doen. Dat is nog eventjes dat cabarettenkwartet afmaken, Harry. Heb jij van mij Van Wapens van de cabaretier de publieksbeschimping? En dat heb je al de tweede keer als je dat vraagt. Ik heb hem wel, maar je krijgt hem niet. Waarom niet, man? Ik heb er gewoon recht op. Je krijgt hem gewoon niet. Dat is hartstikke leuk, man. Kom op een beetje. Dan moet ik even uitleggen aan die mensen. Ik heb het één keer geprobeerd tijdens een voorstelling. Heb ik hem die kaart gegeven. Het werd een klerenbende. Echt waar. Dat viel heel erg mee, Harry. Nee, dat viel niet mee. Jawel. Jij bent afgevoerd door de beveiliging. Hè? De hele zaal liep leeg. Ik kwam onder de tomaten thuis. Ik heb daar geen zin meer in. Ik krijg de kaart gewoon niet. Punt. Nou, dus ik mag voor jou niet zeggen wat ik van het publiek van vanavond vind. Nee, dat mag jij niet zeggen. Nee. Ja, Mari, dan krop ik het op, hè. En je mag nooit iets opkroppen, Harry. Dan word je ziek. Dan krijg ik kanker. Dat is jouw schuld. Moet jij de rest van je leven verder met een schuldcomplex? Nou goed, dames en heren, dan weet ik het goed gemaakt. Om te voorkomen dat Jeroen binnenkort komt te overlijden aan opkropkanker. Zou ik aan jullie vragen, vinden jullie het goed als ik dan die kaart één keertje even aan hem geef? Mag hij even zeggen wat hij van jullie vindt? Goed? Ja, dat zei ik ook al. Hier heb je die kaart. Ja, nou werkt het dus niet meer. Waarom niet? Nee, je hebt het aan ze gevraagd. En nou en? Dan is er geen publieksbeschimping meer. Wat is het dan? Publieksbevrediging. Hey, je hebt me gewoon het gras voor de voeten weggemaakt. Jongen, ik kan niet geen kam mee op. Nou breekt mijn klomp. De hele tijd voordat deze voorstelling begon in de kleedkamer overal. Heb je dat publiek gezien? Dit en dat over het publiek. En nou ineens niks. Weet je wat je bijvoorbeeld zei tussen de coulissen? Toen we de tweede helft, toen we opkwamen. Weet je toen wat je zei? Nee, wat zei ik dan? Weet je het niet meer? Nee, wat zei ik dan? Weet je wat hij zei? Hij stond daar, hij zei, heb je die vrouw gezien op de eerste rij? Ik dacht dat de dodo was uitgestorven. Van Merwijk, hè? Nou, ik heb het niet gezegd. Jij zegt het. Maar goed, ik wil best namens jou terugnemen wat ik niet heb gezegd. Nou, dat hoeft niet, hoor. Ik heb het inderdaad net al gezegd, weet je wel. Maar als ik heel eerlijk ben, ik vond het eigenlijk wel eens een keertje geinig. Zie je. Om eens wat grofs te zeggen. Zie je. Ik vond het toch wel een keer leuk. Zie je, in het begin is het nou doorzetten, hè. Nee. Je kunt het, echt waar, je kunt het. Nee, ik vond het één keertje leuk, maar het is atypisch voor mij. Dat doe ik normaal nooit. En dat vind ik niet leuk. Nee. Maar ik heb het gedaan, oké, goed. Hè. Weet je, dan ben je een vent en dat zou ik nou eens leuk vinden. Als jij nou ook eens atypisch eindigt deze avond. Dat jij nou eens een keer in plaats van altijd kanker en toestand. Dat je nou eens een keertje iets liefs doet voor het publiek. Bijvoorbeeld een leuk gebaar. Dat zou ik leuk vinden, een leuk gebaar. Nou, dat kan ik eigenlijk best doen. Echt waar? Ja, dat kan ik eigenlijk Dan ben ik benieuwd. Hartstikke benieuwd. Dan geef ik die tekening aan die dodo.